Hey doe, de vakantie is voorbij, dus is het tijd voor check. Word is de best. Check, shock en ontdek. Het is fantastisch waar. En dus een prachtige dag om de winnaar bekend te maken van de Mighty's fotowedstrijd. Aan Sint-Jeriem waar dit prachtige weefbord woen het. Maar we hebben zelfs volle meer. Wij sjoggen bij een squallenmusical. Aliet steekt haar hollen in een bijennest. En we hebben weer een super puikentrikkie. Maar wij hebben ook oorlog. Aan de weken had je vast een programma zien over de Tweede Wereldoorlog. De oorlog die begon op 10 mei 1940. En dat is nou precies 21 jaar geleden. De oorlog eindigde in Friesland op 15 april 1944. De dag dat de Duitsers in Friesland hadden oorjoegen onder de Canadezen. Het was dus een groot feest op 15 april 1944. Maar van Laurens van der Leij wie het misschien wel de gevaarlijkste en spannendste dag van zijn leven. De kogelgaten die zitten hier in de morgen. Daar zijn de kogels vliegen. Al die kogels, die kogels die vliegen natuurlijk echt door het rutje. Zo'n beetje bang was dat. Ja. Oh jongen, we zijn zo bang als wat. Dus Super spannende tijden meen dat. Azend volle meer hoor. Maar eerst oornijs door oorlog en bevrijding. Beesten, ben en weet ik wat net. Om te vieren dat wij in Nederland in vrijheid Libië kennen, waard op 4 mei het Bevrijdingsfestival houden. Ongeveer 60.000 mensen, grut en lieds, kwamen naar Ljouweta. Eerst waard het bevrijdingsvuur ondersteunen. Daarna koest van alles dwan en besjen. Kremkes, theatervoorstellings, mijn lege voertuigen rieden en varen en muziekoptredens. Hey, die kennen we. In de jachthaven van Langwar is verleden week een bever voen. Dat is heel bijzonder, want in Friesland waren je al 200 jaar geen bevers meer. Waarschijnlijk is deze bever helemaal vanuit Greensland of Drenthe naar Friesland taswom. De bever is naar de vogelhelling in Oer terbracht. Daar vangen ze wilde beesten op. Intussen is de bever alweer vrijlitten. Net in Friesland, maar in Greens, want daar kent er boertje maar zijn vriendjes en vriendinnetjes. Droeg en hut. Zo sjocht de groen eruit als het een lange periode net rijdt. Voor een gruidevogel is er net door hinnen te komen. De groen is de hut om haar snavel in de groen wierms te ziekjen. Het gevolg is dat ze te min eten krijgen en daardoor geen aaien lissen. Voor de gruidevogels is het dus te hoopje dat de vlug ruim komt. Gewoon boeren zetten haar land onder wetter voor de vogels. Zoals boer Beets. Die weidevogels vind ik, die jaren bieden, die jaren hier in het land. Fimke en Annelien van groep 1 en 2 van basisschool De Romte van Dronriep hebben snel een breidend vestje naar het Ameland gebracht. Het vestje is van het bleerte lamke dat er een paar weken geleden geboren is. 6 beppers hij het vestje breiden. Een vestje van echt schippenvol, zodat het lamke het in de winter net te koud had en in de zomer net verbranden kan. Allemaal nieuwe geurtjes en zo. Oorlog in Libië, oorlog in Afghanistan. Er zijn altijd wel plakken op de wereld waar het oorlog is. De laatste oorlog in Rusland is gelukkig heel lang lien. Maar er zijn altijd nog oude mensen die de Tweede Wereldoorlog meemaken hebben. En dat zijn soms angstige verhalen. Op 10 mei 1940, hoe het krijgt op een kop aan 21 jaar verlien, vallen Duitse legers Nederland aan. Op sommige plekken wordt heftig vochten. Maar als Rotterdam bombardeerd wordt en er een soort onschuldige mensen omkomen, jouwt Nederland hem op een 15 mei oer. Het is het begin van een 4 jaar durende bezettingstijd. Op 15 april 1945 wordt Friesland bevrijd door de Canadezen. Maar op sommige plekken gaat dat net samen. Bijgelijks hier in Gersleert bij de Squallen badden er op de 15 april nog van alles. Mem, ze komen eraan. Ze komen eraan, Raasdek. Want daar kwamen al je Duitsers ons de Hegedik. Je met de Hegedik wel, hè?
Ja, en daar kwamen ze langs en dan kwamen ze hier voor het huis langs. En zitten wij hier op een hekken. Voor de squallen hebben we de hele dag zitten te zien, de hele man en de hele meidje. Naar al die soldaten. En door de dag, nou, wij dachten, de Duitsers winnen voort, dus dat wij al bevrijd werden. Maar dat weer zo net. Want om een uur of, nou, ik denk al halven henne, daar ineens kwam gevechtswijn naar. Het was één groot feest. Alle mensen hier uit de buurt die waren hier bij die gevechtswijn. Maar ineens zag je dat mee in orde steed. Ineens gingen ze verder. En die Duitsers, die bezochten om die Canadezen natuurlijk waarom te drukken, om ze waarom te krijgen. En die gingen efter de huizen los, over de sletten en zo. En dan gingen ze van die panzerfausten die ze onder de tank gooien kennen. En dan loeken die dingen er zijn aan en dan ontploffen ze. Dus dan spat ze dingen in één keer uit elkaar. Nou, dat wordt die Canadezen net mijn maatje vanzelf. Dus die kwamen weer om. Dus hij zei, kom maar. En toen ben we in die kelder gegaan. Zullen we er even herinneren? Zullen we eens even zien? Zo, hier ben we toen heen vlechten in de kelder van uw huis. En daar lijnen we jonkeren waren, spaken, mijn broertjes, zusjes, uit en mem. Daar lijnen we met ons vieven op mijn richtje. Een goed jep. En toen op een bepaald moment, want je zelf al, de kogelgaten die zitten hier in de morgen. Daar zijn de kogels aanvliegen, al die kogels. Die kogels die vliegen natuurlijk echt tot Ruzie. Zo'n week bang was dat? Ja. Oh jongen, we zijn zo bang als wat. Dus we moesten de kelder uit vanzelf. We moesten vluchten. Nou, toen ben we de kelder vooruit. Ik zie dat nog bij trapkop, we strompelen eruit. En toen ben we Efterhuis, Efterhuis. En efter de squallen los konden wij. Dus even zien waar we heen vlucht bijna. Want dat weer, dat... Nou, dat wordt het dus wel even voordat ze daar aankomen. Dan kunnen wij intussen even zien bij Aliet. Want het schijnt dat zij bij een bijennest zit. En ik hoop dat het goed komt, want het is altijd spannend met die bijen. Dus ik ben heel benieuwd. Ha, Aliet! Hallo Reinoud. Ja, ze binnen weer, hè? De bijen. En ik dacht, ik wil nog wel eens precies weten hoe het zit met die beesten. Zo'n beetje rond 1 april, dan zijn al die winterbijen die in september, oktober zijn geboren, die de winter hebben doorgebracht, Ja. die zijn eigenlijk aan het eind van hun leven. Die hebben nog wat nectar gehaald, die hebben de larfjes gevoed, zodat het kon beginnen. En dan zijn de jonge bijen geboren en die nemen de taak van de winterbijen over. Als de koningin een eitje legt, dan duurt het 3 weken, 21 dagen, voordat het een bij is. Zo'n jonge bij is 3 weken in het volk aanwezig, doet allerlei karweitjes, de cellen poetsen, was produceren, de jonge larfjes verzorgen Zo. door voedselkliertjes, op wacht staan bij de vliegpleet, dat er geen vreemde bijen binnenkomen. En na 3 weken dan zijn het haalbijen. Dan halen ze uit de natuur nectar, hè, dat halen ze uit de bloemen, en stuifmeel. En stuifmeel dat is weer voor de larfjes. Daar zorgen de honingbijen voor. Die stuifmeel blijft aan hun haartjes hangen. En dan gaan ze naar een andere bloem. En zo komt die stuifmeel op de stampen van de bloem. En dat is eigenlijk de bevruchting. Dat is de taak van honingbijen. Maar als beloning daarvan krijgen ze van de bloem een beetje nectar. Ja, en daar wordt weer honing van maken, toch? Precies. En die bijen die je nou al hier om je zinnen vleeren, ben dat haalbijen? Ja, het zijn haalbijen. De zon die schijnt. En de bloemen die beginnen dan nectar te geven. Hè? Ja. Dus dat komt nou op gang. En die bijen die weten, nou moeten wij aan de slag. En de speurbijen, die gaan 's morgens vroeg kijken waar is mooie bloesem. Waar staat een mooie appelboom of perenboom te bloeien. En die speurbijen die verkennen de omjouwing en die jouwen dan terug aan de haalbijen met ze wezen met om nectar te heljen. Ja, Begreep ik door het middel goed? van een dans. En dat Door noemen we de middel- bijendans. Zo. Ja. De bij alleen,
telt eigenlijk niet. Het gaat altijd om de groep. Het gaat om de groep, ja, inderdaad. En dan zijn ze heel sterk. Dan zijn ze heel sterk, ja. Als er geen bijen meer zijn, dan hebben we een ecologische ramp. Want dan zijn er geen appels meer en veel minder peren. En ook komkommers en augurken en tomaten. Ja. Dat kan gewoon niet. Zulke lietse beestjes zijn zo belangrijk. Bijen zijn uiterst belangrijk voor de natuur en voor de voedselvoorziening. Ja, dus het is hartstikke belangrijk dat ze bouwen. Wat doe je nou? Ik zoek even de koningin. Het heeft een blauw stipje, hè? Kijk, daar loopt de koningin. Waar? Zie je daar? Zie je? Oh ja, bij een blauw stipkop erheen. Ja. Kijk, hier loopt de koningin op het raampje. Ja. Kijk, met een blauw stipje op zijn rug. Dat betekent dat hij van het jaar 2010 is. En iedereen gaat aan de kant dat het erom komt. Ja, de koningin krijgt ruimte. Ze is echt de meester. En dan gaat hij zo met het achterlichaam in een celletje en zo legt hij daar een eitje. Maar nou niet, nou is het even een beetje in de war. En hoe ziet zo'n dij van de koningin er nou uit? Wat doet zij ook dij? Overdag eitjes leggen. Dat is de enige taak die ze nou heeft. Eitjes leggen, het is gewoon een eimachine. Eilegmachine. Een eimachine. Ja. Dat klinkt niet zo heel koninklijk. Nee, maar ja. Vloer even op, kijk. Dat is. Kijk, die koningin wil ik. De koningin is weer waarom in de kost. En wij gaan weer verder. Tot volgende week. Toe. Ja, Aliet, het beste. dit is een rooster, dat kan wij wel. Er is net één keer onvallen. Dat kan Laurens van der Leyen net zeggen. Want hij zit ommers nog midden in de oorlog. En toen ben we hierheen vliegen, door de tuin. En toen kwamen we hier zat lonen. En toen ben we hier een berichtje. Daar ben we heen gegaan en komen we hier het loon in. En toen ben we naar achter gegaan, zo die plaats zeggen dat wel. Daar ben we helemaal langs gegaan. We gingen naar die plaats gaan maken. Want daar stond een tank op te zitten, dus daar gingen we heen gaan maken. Dan waren we veilig geweest. Maar nee, wij moesten verder achteruit, want dat weer een volle veiliger vanzelf. Op dit kaartje stiet de vlechtroute onjoen die het Laurens en de andere familieleden volgen. Daar weer een huisstee, een oud huisstee. Wat is een huisstee, wist dat wel? Wij vroegen een huis dan, hè? Ja, en daar lag een preem achter. Je weet nog wel wat een preem is? Ja, een soort boot. Een soort boot. Hoe groot is het zo wat? Nou, best groot. Best groot. Hoeveel mensen kan erin thuis? 15? Ja, er kan wel 15, 20 mensen kennen er wel in. Het weer gek zijn daar zo. Het weer wat koud, maar het weer wel droog. En ik weet nog wel dat ik achter op een preem zit. En dat het vjocht zie je voor en chatten, dat we dat zien komen. De preem met vlechtelingen gaat uiteindelijk nog verder van Gersleert af en komt om bij de plaats van de familie Pel. Nog even geduld AUB, want het spannendste moet nog komen. Dat gaat over libben en deer gaan, haast bevrijd wezen en deer benauwd wezen om te sterren. My name is Gerard Punch, and the trick I'm about to do is behind the back shot. Dat weer hem weer. Ja, Ares is 5e geworden in de eredivisie. Maar ja, wat worst ik als toen zulke trickies dwang is. Het is Hassafir. De groepen 8 nemen afscheid van Squallen om straks naar de Grutte Squallen te gaan. Vaak doen ze dat met een musical. Wij waren in Belsum om te zien bij de audities van de musical die ze daar maatje zullen. We doen auditie voor de musical. We doen auditie voor de toekomst. Wie krijgt de grote, wie een kleine rol. Ik ben misschien
Daar liggen voor letterlijk een rokje met shirtje. Ja, ik ben een kind in een klas. En ik moet spelen. Ja, heel veel liedjes. En dan gaan ze de musical houden. Dit musical heet Auditie. In de musical vierde band van groep 8 noemen ze het voor een jury om te zien wat nou eens de beste is. Fjouwering heb ik tot zelfs kwalijke musical doen. In de smink en in de make-up en het hier leuk dingen. En ja, ze zijn volop bezig. Je hebt de meester. Nou, die telt net mij. Die doet het ik al hier nou. Ik al hier hetzelfde verhaal. Alle jaren nemen duizenden band van groep 8 afscheid van de basisscholen. Op een nieuwe grote scholen moet ze weer heel op een nieuw beginnen. En ik dat kan vieren als een auditie. Stiest weer volop in de spotlights. Op een nieuwe school maar zien letten dat je een goede leerling bent en dat je een protte leert hast op een basisschool. Een beetje reclame maakt je dus eens. Reclame. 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 Pietertje, even wisselen. Ik kan echt niet voetballen. Ik vond wel dat het beter ging als de vorige keer. Alles weer wel goed dus. We zongen ook wel goed luid en ja, het ging allemaal goed. Ik ben tiger tevreden. Ken je beter nog? Hoi Beppe, ik heb een foto van een surfkansje. Oh, wat leuk. Neem ze pindakaas ik eenmaal. Ja, tuurlijk. Zus Doutzen wist wat een leuk baantje is. Backstage is het een hectisch barren, maar vooral ook een prachtig feest. Een afskier van een hele periode. De band ben klaar om auditie te doen voor de toekomst. Een musical is een mooi betocht verhaal. Maar een oorlog, dat is echt net leuk. Laurens van der Leij gaat met treien van de basisschool uit Gersleert naar het plakta dat er op een nij besketten was door de Canadezen. Het weer 15 april 1944, de bevrijdingsdag van Friesland. Maar het hier net volle scheelt of Laurens hier dit net nooit vertellen kan. En toen zitten we met elkaar, 15 man, zitten we daar voor in de kamer. En toen kwam daar uit de Delenwei, kwam een tank aanrollen. En die bleef daar staan, daar ging dat bij de monen. En ineens begon die te zitten. En wij zitten daar in de kamer nog te eten, dat we het eten toen maar staan laten. En toen ben we roesthee achter in de plaats vliegen. En ik weet nog best die spakenvleien en boppen, die gaan boppen in het heer. Maar dat kon niet, want dat heer vleeg in de brand. Dus die moest ik maar naar beneden. En ik vleeg eruit en ik kwam hier te staan. Zo, hier zat je in de morgen aan. Want zo, daar stond die tank. En zo steek ze in de morgen. En de dakpan die rolde me om mijn hollen. Want daar schieten die kogeltjes terug heen. Dus je weet, ik dan net veilig. En toen viel ik me ook christelijk eerst. Maar toen stond ik eerst als in de morgen aan. En toen dacht ik, we hebben al die oren. Dus ga je het weer net eens met iedereen zorgen voor hemzelf. En toen vliegen we met elkaar, vliegen we hier achteruit het loon in. Er lag een dongbultje weer daar. Daar kropen van de grote meesten kropen efter dat dongbultje. Maar wij jongens, de zwan van de boer, treien zwan en wij konden wat harder vliegen. Dus wij vliegen achter het loon in. Nou weet wat niet meer, want ze gaan steenangst. Dan wordt rrrt, dan weer al je kogeltjes. Dus ze moeten net dat jou, die Canadezen, moeten net dat jou begon erin. Dus wij doekten weer en we gingen in greppen lezen.
Nou, ondertussen weer de boer weer dwaande om de kei los te maken. En dan kwamen de keien naar boeten ta. En die hingen van die dekjes op, weet je wel. En dat stier in de brand. Het weer een akelig gezicht. En er kwamen geiten, die stonden hier aan het spethefterhoes. En die voelden ineens om. Want dan werden ze deersketten. En er kwamen poesen, die kwamen achter het land. Alles vluchtte naar achteren. De poes, de hol. En dat werd ik alle jaar deersketten. En dat wordt maar, en dat wordt maar. En dat kwam omdat die Canadezen daar bij de molen zitten. En de Duitsers aan die kant, bij de bergen. En ja, dat beskeertel kwam. En die pleats, die stond in het paard. Dus die moesten wij. En toen ineens, toen weer het gebeurd. Dan ineens, dan houdt het chatten op. De tank daar, die draait hem om. Die geschutspoort die erop zit, die koepel, die draait om. En die riet voort. En het is allemaal goed. Het is heel spannend wat Laurens van der Leij al een meemaken had toen er zijn halve uur weer. Hij kan nog volle meer vertellen over die bevrijdingsdag in Gersleert. Als je nog meer weten wordt over die Tweede Wereldoorlog, ging dan eens naar het Verzetsmuseum in Ljouwert. Maar misschien had je nog wel een oude paak af Beppe die er een hele protte over vertellen kan. Ik had nog even een bericht van je. Bij zeehondenkres Pieterburen binnen al de eerste 2 jonge zeehondjes binnenbracht. Dit is heel betiet. Oren jaren kwamen de eerste zeehondjes in juni binnen. Deze 2 binnen eens te betiet geboren, dat kist Sjen aan een vacht. Eén is voen op Vlieland en de oren op Skilge. Check, show en ontdek! En de wereld hebben gehoord, een nijweekend checketje. Haha, grapje. Natuurlijk niet, want wij moeten die Mighty's fotowedstrijd nog bekend maken. Die winnaar, wist wel, die dat mooie weefwoord wint. Ja, en ik had de jury vragen om de mooiste foto uit te zoeken. Maar ja, dat doen wij natuurlijk net in de studio. Daar gaan wij even voort naar. Heren en dames van de jury, is er al een winnaar bekend? Het maakt wel een mooie foto. Nee, het maakt echt een mooie foto. Ik wil echt. Het maakt echt een mooie foto, jongens. Want het gaat om het weefwoord, hè? Het weefwoord. Oh, dat is mooi. Ja. De allermooiste foto die we hierbij voor hebben, dat is deze. Oh. Dat is wel een hele mooie Mighty's foto. En dit is de foto van Sophie Kroon uit Bolsward. Sophie, van harte gefeliciteerd. Nou krijg je dit prachtige weefwoord. Dit weer al even deze weekend. Na je weekend check ik je weer. Houdo! Joehoe! Check, shock en ontdek!